Zoals eerder aangegeven, zou er vandaag te Pikin Poika een kroetoe worden gehouden over de heersende situatie hier in het dorp. Maar ook dat de dorpelingen de kapitein Joan van der Bos niet langer lusten als kapitein van het dorp hier. Omdat zij ervoor heeft gezorgd dat Pikin Poika geen ontwikkeling heeft gekend of geen ontwikkeling kent. Nou, het is toch wel een kroetoe geworden met heel wat Johario Trusu, heel wat Jugujugu onderling, waardoor het toch wel enkele keren geschorst moet worden van de dorpelingen. Begrijpen we dat het zelf enkele keren bijna zo ver is gekomen dat er gevochten zou worden, maar dat heeft men op tijd kunnen bedaren, waardoor de situatie hier niet is gaan escaleren. De dorpelingen die hebben met TBN Prime Alert gesproken en hebben duidelijk aangegeven waarom zij de kapitein niet willen en dat ze bij haar standpunt blijven dat de kapitein moet aftreden. Cameraman Karen Saktu legde de volgende beelden vast in het dorp Pikin Poika. Basha Yogi, afasval betak tralisi, satra, dat die daar kroetu bode, kukon kison oplossing tide? Uno kis no oplossing ete, omdat fits de na a kapitein sei, lek fami betak ik bafa a de penemister fu fits, dat de knap tranga na in baka. Maar mi feni taki fits no mus arki a kapitein, a mus arki a volg, want a grootste deel no wana kapitein in die schrift de no wana kapitein moro. Dus we vinden zo erg, je ziet die na a vergadering. Dit vindt dat door stellen uit op een tradi. Dus precies, misschien nog maar eigenlijk nog een vergadering, maar ook een taak kapte moest ik in functie. Want aan het doen next, next, next. En ook weer voor een ba. Ja. Een vergadering bij Abba rustig verloop? Zonder Jugujugu? Abba rustig, ja. Jugujugu ben de, ja, omdat de familie voor een kapte in de zaal, de brada, de beknapen, maar ook bij de nuchter, dat je problemen bij kan komen. Want altijd tegen doen was aan die. In om doen aan een fetie, in doen. Boom, zodat so ik mijn spelantie of je tak je fetigie recht. Want zo so aanvast uno kanta luko a passi kapte takai ai meken, maar u schrijft echt tak de passi no boom. Ja, dus dat. De traproblemen, u tak over de traproblemen? Problemen ja voor adorp, want adorp na boom voetbalveld, u schrijft echt a sal, a passi u chico in beeld, u abuan kriki pe om in bon fado in. Dus adorp pikin poika no abnoma ontwikkeling en uno lek sa e libina in adorp uno e firing. Maar de wansa etan buiten adorp ding echt en lek gewoon uno wan pura kap. Pura kapten. We gewoon like, we pesten, we tegen en we doen dit, want dat vind ik erg dat we daarin in beeld. Maar if one sunny nego you boy, you must contact up your lady. Want like for me, Jamina Wamma, if me ne borgi me mipchin in also, me gwego borgi trust, ma angro ki depchi, me take bado bigete mi mama, you ne borgi uno, and that no boom. And uno na apchi, ena amma, ufen tak amma dis no boom, make asaka in vroko, that's ude tapun standpunt tak uno one a captain John van der Bos, stref, stref, moro uno one. Is dat een standpunt voor fits? Fits vindt dat de hoor van vergadering bakken, maar uno no one van vergadering moro. Ja. En toen u tegen kapitein dat uno one moro, zat dat a kapitein op de man tak niks. Ja. En voor dit alle beschuldigingen, u tak ook over de sandati? Ja, u tak over alle de situatie, over alle sani u tak itide, ja. Dus fits no one arki na afvallen, fits arki eerder na in. Ja, dus dat we vinden erg, erg. Dus we maken alle moeite, we vormen ons refief. Fa u kan fin wan yepi. En me begi, sma sa ilu ka beeld, vooral ik president en minister, fu ero, met de yep unu, want uno kanta ina situ, ina druk in disi, uno kanta, we begi, me gado pur uno eta fara u disi. Dus dat me be wan taki. De Basha zegt, uno wan wan tra vergaderen moro, u staat ook bij je standpunt? Ja, tuurlijk sta ik bij je standpunt. Want ik heb het ook in een vergadering gezegd. Ik zeg, kapitein, de bewoners van Pikin Poika eisen dat u uw functie neerlegt. En daar staan we achter. We hebben geen enkel ander ding. We willen ook niet meer naar Fits luisteren, want Fits probeert alles te zussen, onze ogen dicht te maken. Wij gaan er niet voor. Onze ogen blijven open en we blijven wakker zijn. En we gaan verder strijden. Ze mogen doen wat ze willen, maar we gaan er verder. Want persoonlijk heeft ze het ook met mij gehad. Ik ben als moslim. En ze is naar mijn organisatie geweest, tot 3 keren toe, en gevraagd om mij ontslag te geven. En mijn broeders die weten het, ik ben altijd iemand, ik probeer altijd oprecht te leven en in vrede, met iedereen. En dat weten ze allemaal. En ik doe mijn werk naar behoren. Dus ze gaan me geen ontslag geven. En dat weten ze. Ja, maar als je een oplossing nog komt, dat want taki, want spanning uit in het dorp is. Tuurlijk blijft er een spanning. Zolang de kapitein hier is,
blijft er een spanning zijn. Ja. Dus we gaan ervoor dat de kapitein weg moet. Ja. Ze moet de functie gewoon neerleggen. Dat is alles wat we willen hebben. We willen niets anders hebben. Wij willen ontwikkeling in ons dorp. Ontwikkeling willen we hebben. Ja. Ja, het zou beter zijn als Fitz vandaag met de oplossing zou komen. Want net als wat de kapitein eerder heeft aangegeven, ze houdt niet van oneenigheid, ze zorgt voor vrede en al dat soort dingen. Ze ziet zelf in wat voor situatie we nu leven hier in Pekinpoika. Er is een oneenigheid en ze ziet dat de grootste deel tegen haar is. Waarom wil ze dan niet afstappen? Dus ik weet het niet. En ik bedoel van Fitz ziet zelf hoe rumoerig het was. Ze vinden dat ze naar een andere vergadering, weet ik veel, weer gaan roepen of wat. Wie zegt dat die dan rustiger gaat? Dan wanneer komen ze dan met de oplossing voor ons? En waarvoor zijn ze er? In mijn vorige interview heb ik het ook al aangegeven. Eigenlijk wilden we niet eens samen met hen werken. Want we weten hoe ze bezig zijn en hoe ze ook gaan opnemen van haar. Want dat is ook eerder gebeurd. Wij willen geen andere vergadering. Wij eisen van haar om de functie neer te leggen. Dat is alles dat we willen hebben. We willen een ander bestuur, een nieuw bestuur. Daar gaan we voor. Niets anders. Maar wat is het proces van afzetting? Hoe gebeurt dat binnen het traditioneel gezag? Nou, door middel van verkiezing. Maar in zo'n geval moet ze de functie neerleggen en wij komen met ons bestuur en we nemen over. En we vragen de regering, DC, iedereen om ons bij te staan, om ons te helpen hieraan. Om onze dingen te doen. We willen ontwikkeling zien in het dorp. We willen niet in een boskage leven. We zijn er moe van. We willen niet in een puinhoop leven. Ja. Maar is dat aangegeven aan de Fitz, de situatie en de problemen die hier zijn? We hebben ze alles verteld. Maar ze komen altijd met alle soort dialogische dingen. We willen niets hebben. We hebben zoveel gepraat. De Fitz was er eens 7 jaar terug. Het was één en hetzelfde. Ze hebben ons gesust. En nu blijven we wakker. We slapen niet meer. We slapen niet meer. We zijn moe van het slapen. Ja. Zegt u dat Fitz geen besluit gaat kunnen nemen omdat de kapitein van hier ook in het bestuur van de Fitz zit? De Fitz kan geen besluit nemen. Het zijn de bewoners die het beslissen. Niet de Fitz. De Fitz kan geen besluit nemen hier in het dorp. Het zijn de bewoners die beslissen. En zij zeggen wat gebeurt. Niemand anders. En jullie staan erachter, geen tweede vergadering. Ze moet gewoon aftreden. We willen vandaag een oplossing. Want als we vandaag geen oplossing hebben, morgen zijn we weer bezig en het gaat erger worden. Ja. Ook al wat voor vergadering ze gaan houden, het gaat toch hetzelfde zijn. Het gaat juist rumoeriger worden. Dus is liever besluiten ze niet vandaag wat. Laten ze vandaag zelf een oplossing zoeken. Maar als mevrouw Van der Bos toch besluit af te treden, want nieuw bestuur, zijn er mensen die willen... Er is een nieuw bestuur. Er is zeker een nieuw bestuur. Die hebben we. En we hebben onze planning ook al gemaakt. We hebben onze planning van 3-4 jaar al. Dat we willen doen in het dorp. Het dorp in ontwikkeling brengen. Alles hebben we. Die dag toen ik hier ben geweest... wilde de kapitein, nu ben je een reactie. Maar ze attack dat is nou duidelijk dat politiek hierachter zit. Luister, ik zeg het altijd. Zij is politiek. Als je niet met de politiek bemoeit, gaat de politiek met jou bemoeien. Want daarom we Pina. Ja. Je ziet ook? Ja. Daarom we Pina. Dus ja, Abi. Je Abi bemoei. Dus sowieso aan elkaar, hoe net attack elkaar. Pres kon voor kon je poen doen aan zijn. Nee, wij gaan het zelf moeten doen, maar ondersteuning moet je overal zoeken. Ja. Je hebt ondersteuning nodig van anderen. Dus wil niet zeggen dat je politiek bezig bent. Want als organisaties hier komen en zij alleen het weet dat ze met een delegatie uit het buitenland alleen hier zit met andere mensen van het dorp, terwijl de bewoners het zelf niet weten, ben je dan een kapitein? Helemaal niet. Je moet je mensen eerst op de hoogte stellen. Van hey, er komt een delegatie van het buitenland. Die moet je eerst op de hoogte stellen. Geen andere mensen van andere dorpen. Om hun producten tentoon te stellen en te verkopen. Terwijl wij het zelf kunnen doen. Wij maken onze dingen ook zelf.
En al die mensen van andere dorpen om hun dingen te komen doen hier. Het kan niet. Je bent geen kapitein, je bent het niet waard. Maar ze zegt dat jullie aangezet worden door anderen om al... Helemaal niet. Die mensen in het dorp zijn niet dom. Ze hebben ogen en ze zien. Die mensen in het dorp zijn niet dom. Ze zien ook. Ze hebben verstand. Ik woon hier zo, ik zie die dingen. Ik weet wat het is. Ik zie wat het is, ik woon hier zo. Ik heb kinderen. Ik heb jongens die willen voetballen. Ze kunnen niet voetballen. Die moeten overal gaan sletteren en zo. Het kan niet. Er is jeugd hier in het dorp. Niets. Er is niet een school in het dorp. Ze maakt daar open. Waarom heeft ze daar open gemaakt? Waarom ook ze geen school? Ze heeft gezegd, en die vraag had ik er ook gesteld. Ze heeft gezegd, ze heeft daar laten openkappen. Omdat er zus last heeft van ongedierte. Vandaar dat er... We hebben geen last. Alleen haar zus heeft last ervan. Ik blijf ook in het dorp, ik blijf voorop. Ik heb geen last van ongedierte, niet eens van een slang. Dus bij deze eigenlijk, dat u praat over ongedierte. Als je last van ongedierte, wat moet je denken? Bestrijden, maar dan moet je zoeken. Ja. Maar is dat, je ziet dat eigenlijk bezig met, want ze praten over grondrechten. Grondrechten betekent eigenlijk dat ze een dorp en een samenleving zijn eigenlijk. Dat er geen grenzen moeten bijzetten. Maar nu zit je dat in een of een groen moeten eigenlijk met het doordelen van delen van het persie moeten doen. En dat keuren we helemaal af. En dat is het oorzaak. Ja. Ik heb die dag de vraag gesteld. En ze zei me van, de mensen van het dorp moeten niet klagen. Het is gewoon dat ze last heeft van ongedierte, de zus. Vandaar dat ze bezig zijn daar op te schonen. Vraag die mensen even. Luister nou, heb je last? Breng je een machine. Stel de bewoners op de hoogte. Want als een van ons anderen een machine had gebracht en te beginnen graven, had ze sowieso de politie opgehaald. Om het werk te stoppen en ons weg te jagen daar. Ja. Dat had ze zeker gedaan. Maar omdat het er zus is, doet ze het niet. En dan houdt ze achter voor de zus. Nee, het kan niet. Ook niet dat het van de zus is. We geloven het niet. Omdat we weten wat er voorheen is gebeurd. En dat willen we niet meer hebben hoor. Geen verdeelheid in het dorp hebben. Ze zegt ze begrijpt niet, dit heeft ze ook duidelijk aangegeven. Ze begrijpt niet waarom jullie klagen. Terwijl de overige 51 dorpen niet klagen. Daar geeft ze ook leiding aan. Ze zal het nooit begrijpen. Nee, ze zal het er is ontwikkeling in die andere 51 dorpen. Er is ontwikkeling. Hier alleen is er geen ander dorp, kan ze niet vergelijken met een ander dorp. Ze gaat het nooit begrijpen, omdat het in de voordeel van de zus is. Gaat ze het nooit begrijpen. Was het een nadeel van hun? Dat zou ze het wel begrijpen. Dat zou ze het wel begrijpen. Maar dit gaat ze nooit begrijpen. Maar wat hebben we nu hier? Staan alle dorpelingen achter het besluit? Of is er toch tweedracht dat er nog een deel achter haar staat? Alleen de familie, zusters, broers en nichtjes onderling. Die alleen staan achter haar. Maar voor de rest staat niemand meer achter haar. Niemand van het dorp. Dat is een heel klein groepje. Dus wij willen er niet meer als kapitein hebben. We willen onze eigen dingen gaan doen. We willen onze eigen ontwikkelingsvisie. Die mensen zien dat er ontwikkeling in het dorp kan komen. We hebben onze eigen ontwikkelingsvisie. En dat gaan we doen. Maar ze is een heel kleine gemeenschap ook. Dus voordat je denkt, heb je alles hier. Ja. Er zijn niet veel mensen hier. Volgens mij zijn dit de mensen die hier in het dorp blijven. Er is niemand anders. En het dorp is echt niet groot. Als je komt morgen, zijn we weer op straat. Ook al zijn we niet op straat, dan posten we andere dingen weer. Dan mag ze weer boos worden. We hebben geen moeite daarmee. We hebben niets te maken daarmee. Met deko. Nu pas komt ze ons een soort kaart wezen van dit dorp. Dit dorp, na 14 jaar komt ze ons een kaart wezen. Laat ze opdonderen. Van mijn part mag ze gewoon weggaan. Ja, ze moet opdonderen. Ja, ze moet weggaan. Ik ben Flora, van het dorp. Wat is een dorp? Kijk daar eens dan. De eigen huis kan ze niet goed maken. Wat is een dorp? Wat is om dit om een kleine weg te asfalteren? Wat is dat? Maar zijn de ontwikkeling zo mooi in het dorp? Wat willen jullie precies? Een school. Dat is het belangrijkste probleem hier in het dorp. Een school. Een poli hier in het dorp.
Ja, dat is het. Ja, die wegen die moeten gemaakt worden. En de wegen moeten geasfalteerd worden. Het moet begaanbaar zijn voor iedereen. Alles mama ook al vrij. Je komt zo lukken op het aan idee of zo. Nee. Je valt toch ook op een idee. Waarom zijn ze niet in het dorp gekomen? Vraag er. Dus wij willen ontwikkeling zien in ons dorp. En we weten dat het nieuw bestuur dat er is, dat ze het kunnen doen. We willen ontwikkeling hebben. Het kan niet zo doorgaan. Het zijn allemaal dorpelingen. En we weten dat ze het kunnen doen. En jullie zeggen er is wel ontwikkeling in de andere dorpen? Ja, natuurlijk. Er is ontwikkeling in een ander dorp. Helemaal, helemaal. Ook al hebben ze hun problemen. Maar zo erg als hier heb ik nooit in een ander dorp gezien. Kijk, ieder huis heeft zo'n kruisje. Dat is zo. Maar je moet eraan gaan werken om dingen te verbeteren. Maar zij werkt niet aan niets. Ze kent de wegen niet. Ze weet niet eens hoe het hoort. En dan ga je zeggen van ja, ik verstoor het proces hier zo. Ik breng de mensen aan de gang. Ja, tuurlijk ga ik het doen omdat ik zie dat het niet gaat. En dan ga ik de mensen zeggen ja. Het gaat niet. En dan moet je mijn organisatie, de moslimorganisatie, niet bij betrekken. Want die bemoeien niet met... Ze zoeken hulp. Nee, maar zij bemoeien niet met zulke aangelegenheden. Als het om een moslimdingen gaat, dan gaan ze het zeggen. Want wij zijn het. Die dingen organiseren voor de kinderen hier zo. In het dorp. Wij roepen de kinderen. Wij doen alles voor de kinderen hier zo. We houden barbecue, we doen alles. We geven ze pakketten. We brengen dingen voor ze. We hebben plannen. Voor het dorp. Zij als moslim, doen, maar ze doet als het niet. Als moslim hebben we plannen. Omdat we educatie willen doen. En er zijn veel jongeren hier. We proberen aan landbouw te doen. We proberen iedereen aan het werk te zetten hier zo. Zodat ze wat kunnen verdienen. Maar zij wil dat niet. Niemand mag iets verdienen. Iedereen moet zo dom blijven. Ze moeten stitten. Je moet in een kamp blijven. Het kan niet. We leven niet in een oeroude tijd. Na hoeveel tijd is er een kroetoe hier gehouden? Ik kan het niet zeggen hoor. Omdat ik, dus na lange tijd? Omdat het nooit is gebeurd. Je hoort het ook nooit. Dus vandaag is de eerste dag die je mensen hier ziet. Mensen mogen niet weten wat ze uithaalt. Ze wil de media helemaal niet. Ze heeft de media weggehaald van haar erf. Die mensen moeten weggaan van haar erf, want ze mogen niet filmen. Waarom? Als ze goed bezig was, zou ze toelaten. Kapitein Yeshimiti de Jaso Baga, ik kan overzeer Alassane Isma. Ik had dit teleurgesteld in me, maar kapitein Saka, boe, hoe wan yo, klari. Klari, ik ben klari na yo. En Fitz kan vandaag met de oplossing komen, ze zullen. Maar ze willen niet, ze willen gewoon niet. Maar wie moet dan toch wel voor de oplossing zorgen, Fitz? Fitz moet voor de oplossing zorgen, maar ze willen ook niet. De moest ook wel oplossen, dan denk ik dat zij heeft die mensen naar hier toe geroepen. Uiteindelijk bepaalt het volk, wat het volk zegt, dan moeten ze dat doen. Zij moeten ons de les niet komen voorlezen, wat wij als volk bepalen, dat moeten ze doen. Ja toch? Ze moeten niet komen met ja, we moeten ons gedragen en al dat soort dingen. We zijn niet verhit, we willen daar, ze moet weggaan. Taki ja, uno mapuring, wat in agado. Maar volk, taki. Want nou, we vieren ja. Luko fa ook na puno uno de, luko saipsa. Familie jompo ne fo jompo de wanfeti. Ja toch? Nou, asma no mapuring. Er is niet eens iets voor de jeugd hier in het dorp. President moest kondre mushi, anu anta kondre mushi saipsa in het dorp. Ja, maar kondre e shi saipsa tide dei. Tak fa we vieren ja. Saipsa na ga uno. Tak sa denk tak ay duna, mane duno next. Hij doet een strefie. Hij doet een strefie. Dat moet ze opstappen nu. We willen er niet meer. Ze moet weg. Dat alleen. Dat alleen. Ze moet een gelegenheid geven. Die in bakasie trangen voor de ouroko. Ja, dat moet ze doen. Maar ik had ook media om kong dat konden noem. Maar president kan shi. Toch de minister kan shi. Konden moet shi. Ja, ze wil niet aan de manitori guadoro. Maar kijk het zaal. Hoe zijn je kinderen daar in de... Ik alvast wil mijn zoon niet daar in een is zaal hebben. Het is niet ver van jullie dorp. Het is vlak hier achterin. Dat is niet een probleem. En dat is een... dat we ook kiezen. En hoe zeker dat we kiezen oplossen. Ja, er komt een verandering ja, in het dorp. Ik kon zeker. Ik bestuur het kentje. Ik nu bestuur in Tjimpoika. Ik nu winter wij. En dat is een bribi. Ja. dat zegt ze dat wij haar zal vernietigen. Terwijl het haar neefjes zijn, die haar, ze zeggen dat wij haar toiletpot hebben weggebracht. Weet je niet, want mijn voet toiletpot. Ze zeggen, dat heeft zij gezegd. Maar, zijn haar neefjes die daarvoor wonen,
hebben alles eruit weggehaald. Niet eens een deur zie ik. Kijk daar. Alles daar is open. Ze hebben helemaal daar open gemaakt. Alles is weg. Je ziet een lege gebouw daar, niets is erin. Niet eens een lamp zie je. Dus ze moet gewoon weggaan. Dat is gewoon alles. Ze moet gewoon weggaan. Op donderen. Laat ze plaats maken voor iemand anders. Dat alleen. Ja. Zo altijd. Wat we zien is dat er nu door de verschillende commissariaten toch wel vermakelijkheidsbelasting geïnd wordt. En DC Hankers die is zelf een stapje verder door nu ook vermakelijkheidsbelasting te laten betalen voor verjaardagsfeestjes en ook nog huwelijksfeestjes. Het bedrag die varieert tussen de 200 en 500 SRD. Het is een borgsom. Houdt men aan de criteria, dan krijgt u uw geld terug. We spraken hierover met burgervader Mike Nerkust, omdat Nerkust voorlopig alleen maar borgsom liet betalen voor vermakelijkheden met een winstoogmerk. Maar hij zegt, het is één regering en sowieso zal dat nu ook overgenomen worden van het commissariaat Wanica. We voeren nu naar dit vraaggesprek. Wat collega van Wanica gedaan heeft, toch, men moet begrijpen dat er bepaalde regels zijn. Toch? En we hebben de slag van in Suriname om ons niet te houden aan de regels. En dan moeten er op enkele sancties volgen. En dat geheel wordt dan rechtgetrokken. Toch? En we gaan het dan evenredig als onze collega, want alle commissariaten moeten één beleid hebben. Dus evenredig als onze collega gaan dan alle districten hetzelfde toepassen. Zoals ook wanneer wij vanuit Paramaribo gezien wat wij meemaken, een bepaalde maatregel nemen. Wordt dat ook eerst in overleg gedaan met de collega DC's. Toch? En dan wordt het zo ook overgenomen door de andere commissariaten. Zo ook heeft de collega van Wanica ook haar deel gedaan en dan nemen wij dat ook over. Dus zo werkt het. We kijken allemaal in één richting, toch? En we maken een heleboel dingen mee als commissaris, als commissariaat. Vooral wanneer mensen bepaalde dingen organiseren, toch? Houdt men geen rekening met de omgeving, toch? Men denkt alleen aan zichzelf, toch? En het feesten en nadien ziet de overheid wel wat er gebeurt. Toch? Dus vandaar dat zomaar zulke maatregelen komen om een beetje orde toch in het geheel te brengen. Dus vanuit Paramaribo, Noordoost, als ik het nu goed heb, DC, zal er voor verjaardagfeestjes? Vanuit Paramaribo. Oké, vanuit Paramaribo zal er. Ja. Dat zei ik u toch, wij als DC's kijken we allemaal in één richting. Dus eigenlijk vanuit alle commissariaten toch gaat hetzelfde worden toegepast. Toch? Het is niet dat één DC opstaat en wat doet. We doen alles altijd samen in overleg met elkaar bepaalde maatregelen. Toch? En zodat alles eenduidig is. Ook de minister van de regionale ontwikkeling, daar hebben we volledig steun, ondersteuning van. Die is ook op de hoogte waarom bepaalde maatregelen komen en hoe ze gedaan worden. Dus het is niet zo dat één collega opstaat en gewoon iets begint te doen. Toch, het is altijd in overleg met de verschillende collega's. Toch, ook de minister wordt op de hoogte gesteld. Toch, soms gaan we ook in conclaat met elkaar om te kijken wat zou het beste zijn voor iedereen. Toch, en dan gaan we dan van dat uitpunt uit. En dan pakt iedere keer een andere collega het primeur om het te doen. Toch, dat is toch mooi. Alles hoeft toch niet vanuit één kant te komen. Dus dit keer is het collega Wanica, collega Hankers, die de foto heeft genomen. Toch? En het is dan pakken we het ook op. Toch? Dus voor Paramaribo zal er nu dus ook voor verjaardagsfeestjes en huwelijksfeestjes een borgsom betaald moeten worden? Ja, dat is gewoon het is een borgsom, dus het is geen geld dat daar blijft. Toch? Als u zich aan de voorwaarden houdt, krijgt u uw borgsom terug. Dat is zo. Wij zijn het happig op het geld van mensen. Toch? Maar het is ook zo dat men zich aan de regels houdt. En het is gebleken dat mensen over de hele wereld toch,
zich makkelijker aan regels houden als ze het gaan voelen in hun zak. En de hoogte van het bedrag voor? Het verschilt van activiteit tot activiteit. Collega Hankers heeft alles al netjes uitgewerkt en doorgevoerd. Dus wij pakken het kopiekon van precies zo over en dan voeren we het ook zo door. Dus bedragen van 200 en 500 SRD? Dat zijn de bedragen die voor feestjes. Mm-hmm. Je moet het niet gaan verwarren met een openbare vermakelijkheid. Ja, dus met een winstoogmerk, een activiteit met een... Is een andere situatie, mm-hmm. Toch? Omdat je dat hebt dat mensen zich niet houden aan de tijd. En dan heb je dan, dus anderen sluiten de weg af en dan gaat men een beetje op straat dat feestje verder bouwen. En dan bleven die dingen achter. En dat men in de feestsfeer is en een glaasje op heeft, dan is men in de andere sfeer. Maar men moet ook rekening houden dat men een beetje nuchter moet blijven en dat er ook nog mensen in de omgeving wonen. En dat je dan ook met die mensen rekening moet houden. Met ten aanzien van verjaardagsfeesten en huwelijksfeesten, DC, wat is de tijd die jullie geven? Tot hoe laat mag er gefeest worden? Kijk, wij houden niemand, we binden niemand aan een bepaalde situatie. Wat wij wel zeggen, is dat gezien de zondagsrustwet en de hinderwet ben je meegenomen, dat als u bezoek speelt, toch, dat u daarmee rekening houdt. U bent in een feeststemming, u hebt uw feest, toch? We hebben alle respect daarvoor. We geven ook de zegeningen bij de huwelijken, dat de huwelijken langer blijft. Dat de huwelijken, dus dat de zegeningen komen dat de huwelijk lang, dat zo'n huwelijk lang staand houdt, toch? Met alle mooie dingen eromheen. Maar u moet dan ook rekening houden als feestneus, of als feestbeest, zoals men het zegt, toch? Dat er ook mensen in de omgeving wonen. Toch, die ook een stukje rust willen hebben. Toch, we weten ook dat bepaalde geloofsovertuigingen, het systeem zodanig is dat het feest tot de ochtend moet gaan, om dan weer. Dus dat weten we ook. Maar in de periode van 2 uur in de ochtend tot 6 uur, 7 uur, wanneer de barat weer vertrekt enzovoort, moet u daar rekening houden dat niet u alleen op de wereld bent. Toch? Er zijn mensen in de omgeving die ook willen slapen. Al waren ze eerder op de dag op uw feestje, of eerder op de avond op uw feestje, maar misschien wil men niet tot 6 uur in de ochtend met u blijven. Men wil ook een beetje gaan rusten, want misschien heeft men ook iets anders te doen de volgende ochtend. Toch? Dan moet die ook in de gelegenheid worden gesteld. U mag uw feestje doorhouden, toch? Maar dan zeg ik altijd tegen de mensen, voorkom onnodige problemen. Toch? Want het is helemaal niet leuk, en het is ook voor de DC niet leuk, en het is voor de politie ook niet leuk. Toch? Men moet niet denken dat wij het leuk vinden om te gaan om een huwelijksfeest te stoppen. Of een verjaardagsfeest te stoppen. Toch? Het is niet leuk. We kijken er niet op. Toch? Het is niet leuk. Want het is een mooie dag in het leven van de mensen. Toch? Maar als de mensen er ook rekening mee houden. Toch? Dat, Mitro, toch? Ik wil mijn feestje bouwen. Maar na een bepaald tijdstip moet je dan rekening houden met de hoogte van het geluid. Omdat geluid in de nachtelijke uren veel verder gaat. Toch? En een veel hogere frequentie heeft. Dus je moet dan ook ervoor zorgen dat je dan jouw geluid aanpast voor jouw omgeving net daar waar je je feestje wil houden. Toch? Als je je feestje hier houdt, is het feestje niet voor 3 straten verder. Of voor 5 straten verder. Of voor 10 huizen verder. Dat feestje is bij jou thuis. Toch? Dan moet je je feestje daar houden. Toch? Laat de leukheid daar zo zijn. Toch? De mensen die 5 huizen verder wonen, hebben niet om het feestje gevraagd. Toch? Die hebben er misschien geen problemen mee. Ze geven ook je zegen eraan. Ze geven ook een zegen aan hun huwelijk. Toch? Maar zij, het is niet hun feest. Toch? Zij willen misschien rustig blijven slapen. Toch? Dus als men een feestje heeft met geluid enzovoorts, toch? Na verloop van tijd, hou rekening met uw medemens. Als dat niet gebeurt, gaat u dan sowieso krijgen, in sommige gevallen, als het te gortig wordt, dat de politie bij u komt. Of dat de DC gaat vragen om uw feestje stop te zetten. Omdat het geluid overlast veroorzaakt voor derden. En dan wordt men boos en dan gaat men uitschelden en dan gaat men klagen. Maar hoe zou jij je voelen? Als jij je niet goed voelt, of als jouw oma daar zo thuis is, of jouw opa daar, jouw nana, thuis is, die ook, jouw nani thuis is, die niet zo goed is, ze voelt zich niet zo lekker, toch? En de overbuurman
toch? Die zit daar zo met 80.000 wat te gooien met geluid, toch? En jouw oma heeft er problemen mee. Is niet leuk, toch? Dus zo moet je ook jezelf in de voeten, in de schoenen plaatsen van de derde, van de andere persoon. Jij hebt je feestje, maar de andere heeft misschien een ander probleem, toch? Waardoor die misschien voor een bepaalde periode wel tegen die druk, geluidsdruk kan, maar nadien heeft die persoon ook zijn rust nodig. Dus dat gedeelte moet men ook even meenemen wanneer men een feestje bouwt. Toch? En het jammerlijke ervan is, wanneer men een beetje gedronken heeft, toch? Dan houdt men geen rekening meer. Toch? En als men een beetje goed gesitueerd is, dan denkt men dat men iedereen kan kopen. Toch? En dat is het probleem. Toch? Men moet weten dat je moet weten dat hoeveel geld je ook hebt, als je ziek bent, gaat het geldje niet beter maken. Toch? Als er wat met je gebeurt, gaat het geldje niet komen helpen. Toch? Mensen moeten je helpen. Dus hou rekening met je medemens. Toch? En als je een feestje bouwt, is het jouw feestje. Het is geen feestje van de overbuurman. Of van de persoon die 3 straten verder woont. Toch? Maar voor een feestje zonder muziek, dient er ook daar borgsom betaald te worden? Kijk, een feestje zonder muziek is gewoon een zitje, toch? Wanneer mensen gewoon een zitje hebben, dat is wat anders. Je kan ook een zitje houden thuis. Ik heb geen feestje, mensen komen thuis bij me zitten. Dit is another ballgame. Wij praten over wanneer er, vooral wanneer er geluid bij aan te pas komt. Men gaat een beetje dansen, men gaat een beetje muziek spelen, men gaat eten verdelen. Weet je toch? Nadien moet je het opruimen. Niet omdat uw mensen bij de buurman aan de overkant hebben gezeten, toch? Dan is het vuil plotseling niet meer van jou. Toch? Het is van de overbuurman geworden. Toch? De mensen hebben het eten bij jou genomen, jij hebt het verdeeld. Toch? Dan moet je het ook opruimen. En dan kan je dan, en als je het opgeruimd, moet je die vuilzak bij jou thuis zetten. Je kan de vuilzak niet voor de buurman laten. Toch? En je kan die proppen en die bakjes en die cups toch niet voor de buurman laten. Toch? Het is afkomstig van jou. Toch? En als je ze erop aanspreekt, wordt men boos, maar men moet realistisch zijn. Hoe zou jij je voelen toch, als de overbuurman zijn feestje gaf en de volgende dag is jouw terrein vol met cups, lege flessen en bakjes enzovoorts. Toch? Is niet leuk, toch? Hetzelfde. Vindt de persoon het ook niet leuk wanneer jij je feestje hebt en dat gebeurt. De vader die zijn 7-jarige zoon van de Weidenbosbrug de rivier in heeft geduwd, sprong daarna ook in het water. Het lichaam van de vader, Rafik J., is vandaag geborgen. De moeder had tegenover de politie verklaard dat haar partner in beschonken toestand de woning verlaten had. Hij heeft de jongen van school afgehaald. Toen ze merkte dat haar zoon niet thuis kwam, belde zij op het nummer van de man. Haar zoon, die de telefoon opnam, kon niet aangeven in welke buurt hij zich op dat moment bevond met zijn vader. Op de achtergrond hoorde de vrouw haar partner schreeuwen tegen haar zoon dat zij op de Bosjebrug zijn van waar zij zouden springen. De man heeft de daad bij het woord gevoegd. De jongen is uit het water gehaald door vissers. Hij wordt behandeld op de intensive care afdeling. Het lichaam van de man spoelde aan te Nieuw Amsterdam. Met Patricia Etnel spraken wij vandaag over een aantal onderwerpen. Zo over de latere invoering van BTW, dus niet meer op 1 juli 2018. Ook nog de verlaging van de government take met bijkans SRD 17 centen. Als ook nog wat we nu heel veel merken via social media, maar ook nog via ingezonde stukken, dat de etnische snaar wordt bespeeld, on of bespot. En ook nog over het geval op de Weidenbosbrug,
waarbij een dronken vader zijn zoon, zevenjarige zoon, van de brug heeft geduwd. Maar deze jongetje is nog gered kunnen worden door vissers. We voeren nu naar het vraaggesprek met DNA-lid Patricia Etnel en cameraman Karen Saktou legde het volgende interview vast. Patricia Etnel, DNA-lid van de NPS. Er gebeuren de afgelopen dagen toch wel heel veel dingen in het land. Positief als negatief. Positief misschien dat van de BTW, welke voorlopig niet meer op 1 juli zal ingaan. En ook nog zien wij verlaging van de government take met 17 SRD-cent voor een bepaalde periode. Hoe ziet u deze ontwikkelingen? Dus laat me alvast beginnen. Als het gaat om de BTW, vind ik niet dat we blij hoeven te zijn. Het is niet iets van ja, we moeten juichen daarvoor. Ik denk dat de regering met de invoering van de BTW, of het willen invoeren van de BTW, reeds vanaf het begin wist dat het niet zou moeten gebeuren. Echter hebben ze het doorgedrukt in het systeem van ja, het moet komen, er moet een wet. Hier in het parlement hebben we de coalitieleden gehoord hoe groot ze van de daken gingen afgillen, hoe belangrijk BTW zou zijn voor Suriname en hoeveel geld we zouden verdienen. Maar we wisten allemaal dat het invoeren van de BTW voor grotere economische problemen zou zorgen, want mensen zouden meer moeten gaan uitgeven. Toch? Dus ik denk bij mezelf van de hele organisatie rondom het invoeren van de BTW was niet duidelijk. Mensen wisten ook niet, zelfs op het ministerie van Financiën, wat er komen zou. Dus de start was totaal vals. Een valse start. Om nu te zeggen dat het wordt uitgesteld tot nader orde, zeg ik, voor mij is het geen nieuws tot juichen. Ik ben van mening dat dit weer getuigt van een van de belangrijkste zaken, dat regeren vooruitzien betekent. Je kan niet iets invoeren om later te zeggen, het gaat niet meer door. Het gaat niet zo, regeer je een land niet. Ik ben van mening dat wanneer je iets wil invoeren, je alles goed moet uitdochteren, alvorens zo publiekelijk, zo groot, de grote conferenties in Royal Torarica. Het heeft allemaal geld gekost. Het is niet gratis geweest. Dus het gaat bij mij om, alles wat je dan erin stopt en je merkt dat je nog niet ready bent omdat je iets wil doordrukken, je ziet nu, het is alleen maar geld uitgeven wat niet had gehoeven. Je kan iets anders met het geld doen, toch? Dat van die government take voor 17 cent SRD. Ik ben van mening dat niemand daar ook blij hoeft te zijn. Toch? Want die benzineprijzen in Suriname stijgen al vanaf een hele tijd proportioneel zo hoog dat je jezelf afvraagt van overal daalt de benzine, maar alleen in Suriname moet de burger steeds meer betalen. Dus 17 SRD cent is niet om te juichen. Toch? Dus of we zeggen van government take neemt af met 17 SRD cent. Nee, er zijn zoveel andere dingen. De mensen moeten meer betalen voor energie, moeten meer betalen voor hun waterrekeningen. De benzineprijzen zijn de afgelopen 2 jaren drastisch omhoog gegaan. Toch? Dus ik ben van mening dat dat soort zaken de regering heeft verdiend en meer dan zelf. Dus wanneer je komt zeggen dat je met 17 SRD's bent, is een dode mis. Dat is niet, je moet aan het breedte. Toch? Dus ik ben van mening dat het volk dit soort zaken niet moet zien als iets om te juichen. We moeten de regering kritisch. Want waarom kan het in het verleden niet, maar nu plotseling wel? Toch? En die 17 SRD-cent stelt niks voor. Als je me zegt dat je het met de helft, bijvoorbeeld met 50 cent, met 75 cent, toch? Of je haalt de hele governmentiek weg, want dat moeten ze doen, dan vind ik het geweldig, ja. Dan vind ik van ja, je weet wat regeren is. Maar je laat die governmentiek, je verdient er nog steeds meer op en je kan me 17 SRD-cent geven, alsof ik daarmee blij moet zijn. Echt niet. En dergelijke besluiten op naar 2020 zullen we wel eens nu vaker zien. Absoluut. Ik denk dat men zo het volk een zand in de ogen wil strooien. Maar ik blijf erbij en ik zeg het zo ook altijd. Volk van Suriname, ken je naar dit soort zaken? Toch, we moeten één ding weten, we moeten leningen aflossen. Dus alles wat men nu doet is tijdelijk van aard. Ze gaan het niet kunnen volhouden. Never, nooit. Toch, al die leningen die we moeten aflossen, van waar gaan ze dat geld vinden? Onze internationale diplomatie is zo slecht. Er worden nergens worden er kanalen opengeboord om investeerders binnen te halen. Er komen gewoon geen investeerders naar Suriname. Dus van waar komt die valuta? Dus ik ben van mening dat wanneer je dit soort zaken doet,
lossen ze de problemen niet op. Ze creëren nog grotere problemen voor het volk. Woningnood is een van de grootste problemen vandaag aan de dag. Omdat meneer de president nog steeds die koers niet kan brengen naar 5 SRD of naar 4 SRD. Nog steeds niet. Dus die mensen, hun huurhuizen blijven hoog, waardoor die mensen de keuzes maken om terug te gaan naar hun ouders. Met alle gevolgen van dien. Dus wanneer je de president zo hoort praten en aan zo'n dingen loopt te vertellen. Van ja, en dan dit en dan besluiten nemen van we gaan dit government 17 cent terugdraaien. Is niet dan blij te zijn? Is niet dan blij te zijn? Want die problemen blijven daar, die hoge prijzen in de winkels. Moeten die mensen nog steeds betalen? Men moet nog steeds bijna 25 SRD betalen voor een blikje pindakaas. Toch? En hij gaat nog steeds naar 2 SRD. Dus wat is dat nou? Nee. Het is geen, het heeft geen rendement in mijn zak. Toch? Een volkje viering. Te in een zak, te in een maag, een volkje viering. Gisteren, bij de start van de renovatie, of het start zijn van de renovatie van AZP, Academisch Ziekenhuis Paramaribo, klonk financiënminister Girmal Hoefdraad toch nog een beetje optimistisch door aan te geven dat de periode van waarbij men een dubbeltje 2 tot 3 keren moest draaien, alvorens uit te geven, dat in feite nu, dat nu een beetje voorbij is. Moeten we niet afgaan op zijn woorden? Kijk, we moeten niet vergeten dat deze meneer Hoefdraad ook in 2016 had gezegd, toen er zulke moeilijke tijden waren, er komen betere tijden. En het zouden betere tijden komen eind december 2016. We hebben het niet gezien. 2017 brak aan, wat zei de minister van Financiën? Tweede kwartaal 2017 komen de betere tijden. Het is niet gekomen tot vandaag aan de dag. Dus wanneer je me dat kan zeggen, hoe moet ik je vertrouwen op je woord? Ik kan je niet vertrouwen op je woord. Want eeuwig komen er betere tijden. Maar ze komen er toch niet. Ze komen er toch niet. En als we moeten denken dat dezezelfde leiders die zeggen van ja, die grondstoffenprijzen, daardoor zijn we als land achteruit gegaan of vanwege de daling. En je nog steeds zit te focussen op die grondstoffenprijzen, dan denk ik dat je je les niet hebt geleerd. Want je zou investeerders moeten binnenhalen, want die moeten valuta's voor ons brengen. Want dat hebben we nodig. We hebben valuta nodig, we hebben geld nodig. Maar we kregen dat niet. En als je zit te bouwen van ja, die goudsector zal wat brengen en de benzineprijzen zullen wat brengen. We weten ook dat net zoals die prijzen daar kunnen stijgen, dalen ze weer met de meeste spoed. Dat wat dan? Ja. Even een ander onderwerp, mevrouw Etnel. Wat we de afgelopen tijden nu merken, en ik denk dat dat ook in alle heftigheid de komende periode zal gebeuren. Social media, ook op via ingezonde stukken, merken we dat wederom de etnische snaar wordt bespeeld. Terwijl we op bijna alle podia staan te roepen tot eenheidsvorming als Surinaams volk, zien we dat er toch nog actoren zijn die dit doen. Hoe kijkt u hier tegenaan? Laat me alvast beginnen om aan te geven dat ik het heel erg betreur. En ik vind het vreselijk dat leiders mensen, groeperingen zich eigenlijk lenen om dit soort dingen te doen. We moeten heel voorzichtig zijn als land. En ik ben van mening dat we dit soort zaken niet moeten stimuleren. Toch? Je ziet steeds meer dat de Kriolen en de Hindustanen tegenover elkaar worden gezet. En dat wordt politiek ook gevoed. Toch? Ik ben van mening dat dit soort zaken niet bevorderlijk zijn voor die ontwikkeling van die samenleving. Niet bevorderlijk zijn voor die samenwonen, samenleven, samen de mooie dingen doen. Ik ben van mening dat we een tijd hebben gehad, en we kennen die tijd nog, van wijlen meneer Latschman en wijlen meneer Pengel. Deze twee grote helden hebben die tijd meegemaakt. En ze zijn gekomen met het verbroederingspolitiek. Niet zomaar, niet omdat het voor de fun was, omdat die tendensen in die samenleving heel hoog waren. Toch? En ik ben van mening dat we niet terug moeten gaan naar die tijd. Want het was niet een prettige tijd. Ik ben was toen nog niet eens geboren. Maar als je dat moet lezen en moet horen van de mensen die toen der tijd al waren, was het geen mooie tijd. Dus ik ben van mening dat wij leiders zich hiervoor niet moeten lenen. Toch? En ook mensen, toch, niemand, niet eens mensen die, ik had ook een artikel gelezen van de directeur van cultuur, die ook een bepaalde snaar had naar de Hindustanen of VAP, niet doen.
Niet doen. Het is heel gevaarlijk. Want wanneer die clashes komen, kan je ze niet oplossen. Wat we nu moeten doen, we moeten werken aan het optrekken van de bevolkingsgroepen. Daaraan moeten we werken. Er zijn genoeg problemen in het land als we kijken naar hoe bevolkingsgroepen zich per groep ontwikkelen. Waarbij de ene makkelijker vooruit kan, maar die andere bevolkingsgroep het 10 keer moeilijker heeft om vooruit te komen. Wat doen we als leider daarvoor? Om die mensen op te trekken op die maatschappelijke ladder. Dat is nu belangrijk. Dat we ze tegenover elkaar zetten, dat ze elkaar in de haren gaan vliegen. We hebben daar niets aan. Suriname heeft daar absoluut niets aan. Kijk naar de wereld wat er gebeurt. Toch? En we moeten daaruit leren. Dus ik ben van mening dat deze zaken niet gevoed moeten worden. En ik wil de Surinaamse samenleving vragen van hieruit. Stop waarmee je bezig bent. We hebben als land, toch wij als Suriname moeten dit land ontwikkelen. Het is onze taak. Toch? En als het nodig hun die staan, die Javaan, die Afro-Surinamer, die Indiaan is. Iedereen heeft het voorrecht als Surinamer om hier te wonen en hier mee te helpen ontwikkelen. Leer van elkaar. Maar laten we elkaar niet zo bekijken of zo bespreken. Want het is niet correct. Niet voor jou, niet voor jouw nageslacht en ook niet voor de toekomst van dit land. Dus dat is wat ik die samenleving vraag. En vooral de leiders. Etnel, waar de hele gemeenschap nu ook over praat, is een geval welke zich deze week heeft afgespeeld, waarbij een vader zijn zoon zou hebben geduwd vanuit de Weidenbosbrug in. Maar we merken dat deze jongetje toch heel veel geluk heeft gehad, in de zin van dat hij gered is geworden door vissers. Ofschoon hij nu wel in de intensive care ligt, als volksvertegenwoordiger, maar als ouder zelf, hoe kijkt u aan tegen een dergelijk gebeuren? Je kan alleen maar verdrietig worden, hè? Maar tegelijkertijd dan zeg je bij jezelf van, hey, er gaat iets goeds verkeerd. Want dit is niet de eerste keer. We kennen ook het geval van die meneer die zichzelf en zijn dochters heeft doodgeschoten. We kennen het geval. Toch? Het is triest, maar er gaat iets goeds verkeerd in die samenleving die goed onderzocht moet worden. En daarom pleit ik voor gezinsversterking. Daarom pleit ik voor investeren in de gezinnen. Omdat wanneer het fout gaat, dan is het al te laat. Want dan zien we wat er gebeurt. Dan zien we dat die vader zijn zoon over de Bosjebrug stoot. Dan zien we dat die vader of die moeder haar kinderen vermoordt en dan zichzelf. Want dan is het reeds te laat. Dan is het reeds te laat, want die kinderen zijn ontspoord. Belanden in de gevangenis. We moeten nu gaan investeren in de gezinnen. Er gebeuren heel veel dingen in Suriname als het gaat om gezinnen. Ouders die niet thuis zijn vanwege die economische malaise, 4, 5 banen hebben. Ouders zijn heel weinig in het gezin. Maar omdat ze moeten werken en hun kinderen eten moeten geven, zijn ze niet daar. Wat doet deze regering? Niets. We hebben een minister van Sociale Zaken die eerder een gangster is voor een nul dan een gangster is voor goed beleid. Ze doet niks. Wanneer je er hier vragen stelt, dan wil ze nog boos op je worden en ze wil nog dingen tegen je zeggen. Maar ze functioneert niet van geen enkele kant. En wanneer je hoort dat boter, ze zegt, nou als meneer koning, want nou als meneer poeren. Ik heb daar geen problemen mee. Voor mijn part mag ze zitten, maar laat ze werken. Laat ze gaan kijken van wat gaat ze doen voor de gezinnen, want het gaat goed fout. Wanneer je hoort dat de vicepresident zegt, er is een mastergezinsbeleid, masterplan. Nooit niks. We leven nu in april 2018. We gaan richting mei 2018. Nooit meer zien we een masterplan, die gezinsbeleid. Niks. Nergens. Dan alleen maar overhoop zitten met het in elkaar zetten van afdelingen. Want er is geen geld, dus we gaan afdelingen bij elkaar zetten. Of niet alles gaat in één of weet ik veel wat ze willen doen.
toch? Het verkleinen van het huurbouwen bestaan, zodat er niet zoveel geld aan gebouwen gaat. Dat is wat ze doen. Maar beleid voor gezinnen doet men niet. En dat is het probleem op dit moment. En daarom, kijk, we moeten dat probleem gaan oplossen van gezinnen. Omdat als we het niet oplossen, gaan de problemen nog groter worden. En op den duur niet meer te overzien. Dan, het is spijtig wat er is gebeurd. Ik vind het heel erg. We volgen ook de reacties op FB. Toch, we zien ook hoe de samenleving praat over het geval. Men vindt het erg. Maar omdat het al te laat is gebeuren, deze dingen. We moeten nu preventief gezinsbeleid voeren. Kinderen moeten de mogelijkheid krijgen om zich te ontwikkelen. En ouders moeten de ruimte krijgen om te werken voor hun kinderen. Zodat hun kinderen groot worden. Want op dit moment hebben we geen keus. Dus de regering moet inkomen met beleid en met sturing. En dat blijft op dit moment niet uit. Het is nergens te vinden. Want als het uitblijft, dan kan je het ergens zien. Maar wie is je look in je nes, in je oost-west? Nergens zie je het. Een automobilist is dinsdagavond doorgereden nadat hij aan de Sumatraweg nabij de kruising van de Houtuinweg in Wanica een voetganger had aangereden. Het slachtoffer, de 59-jarige John Struiken, overleefde de klap niet. Uit het voorlopig onderzoek is gebleken dat Struiken de straat overstak om te urineren. Daarbij werd hij aangereden door het voertuig dat vanuit de richting Lelydorperweg kwam en richting Bergenshoopweg opreed. Door de slag belandde het slachtoffer in de goot langs de weg. Hij was op slag dood. Het lijk is in het belang van het onderzoek in beslag genomen. De politie van Lelydorp heeft deze zaak in onderzoek. De verkeersbarometer voor 2018 staat nu landelijk op 19. Kwaadwilligen hebben heel wat schade aangericht aan de Mangolaan, waar er werkzaamheden worden uitgevoerd door de aannemer Dalian. De burgervader van Paramaribo Noordoost, Mike Nerkust, die is er op locatie geweest en wij van TBN Primalert spraken met hem over de situatie aan de Mangolaan. Wij voeren nu naar dit vraaggesprek. Districtscommissaris Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost. Het geval aan de Mangolaan. Wat vindt u van dat gebeuren? Is jammer. Is jammer. De overheid is bezig en, om een verlichting te brengen voor de mensen in dat gebied. En dan is het dan wel jammer wanneer onverlaten zich op zo'n manier gedragen. Toch? Hetgeen dat nodig is om verlichting te brengen en de werkzaamheden uit te voeren voor de mensen daar om het zo te vernietigen. Toch? Ik heb er eigenlijk geen woorden voor. Toch? Behalve dat die buizen vernietigd zijn geworden en die kosten en alles eromheen, toch? Is ook de man die aan de overkant woont, toch? Zijn voertuig beschadigd en zijn dingen aan zijn huis beschadigd. Dus het is wel jammer. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Het is heel jammer. En ik zou me eigenlijk willen afvragen, toch, als de persoon niet gedaan heeft, hoe hij of zij zich nu voelt. Toch? Als hij een gevoel van voldaanheid heeft, toch? Of als toch, laten we zeggen, het goede gedeelte van gemoedstoestand tot hem of haar nu spreekt. Toch? Ben je er blij mee? Toch? Wat heb je bereikt? Toch? In principe heb je er niets mee bereikt. Toch? Je hebt eigenlijk een stukje verlichting, een stukje ontwikkeling in dat gebied achtergehouden. Krijg je een kroon op? Krijg je kroon ervoor? Toch? Ik bedoel van, toch, waarbij wij bezig zijn om een stukje verlichting, een stukje correctheid en een stukje verbetering te brengen in de situatie. Heb je dan onverlaten die zich zo gedragen? Het is jammer. Toch? De politie is ermee bezig, dus we wachten even op het resultaat. Maar welke voorzorgsmaatregelen zijn er nu getroffen? Dat is het ministerie van Openbare Werken is nu bezig en ze hebben een ander systeem nu ingezet.
En dan kijken wat het komende zal. Toch? Ook het jammerlijk is van die Walswagen die ook schade heeft. Maar ja, toch, we zullen zeggen, toch, we kijken hoe het verder uitpakt. We spreken over een schade in een bedrag van? Zo, dat specifiek bedrag ga ik niet noemen, want het is niet mijn pakje aan. Toch, de aannemer die daar bezig is, samen met het ministerie van Openbare Werken, toch, zij zijn in conclave en zij weten dan wat het kostenplaatje is. Ik denk dat een van de onderdirecteuren dat al had doorgegeven, toch, van als het goed is, zit in de buurt van 200.000 SID, toch? Denk ik hoor, toch, omdat je zit met dingen die geïmporteerd zijn en zijn van een bepaald materiaal gemaakt en er zijn nog andere attributen erbij. Dus van je moet het weer geïmporteerd worden, zoiets. Dus het kost aardig geld en dat geld kan gebruikt worden ergens anders om de nood te verlichten. Dus ja, misschien misschien zien we die persoon ook na verloop van tijd met een bordje zal lopen. Zal dit stagnerend werken? Zal dit zorgen voor stagnatie? Nee, zoals de mensen hebben gezegd, dat ze gewoon doorgaan. Toch? Want er zijn nog een aantal buizen. Maar volgens mij, voor die afmeting die daar zo was, moesten ze dan een andere handeling treffen. Dus we kijken even wat er uit de bus komt. Buurtbewoners hadden niets opgemerkt? Dus de persoon aan de overkant is ermee geconfronteerd geworden, toch? Het is in de vroege ochtend. Dus ja. Dus dat is even voor de politie. Ze zijn ermee bezig. En dan zien we hoe het uitpakt. De politie van Bureau Nieuwe Haven heeft in de vroege ochtend van 16 april 2018 de 15-jarige José K. aangehouden. De wetsdienaren kregen van de centrale meldkamer de melding van een brand op een technische school in het resort. Bij aankomst hielden zij José aan, terwijl twee anderen kans zagen te vluchten. Het vuur werd gedoofd door de politie. De schade heeft zich beperkt tot de muur van een van de leslokalen. In de directe omgeving is er brandstof en een aansteker aangetroffen en in beslag genomen. José werd ter voorgeleiding overgebracht naar het politiebureau. Volgens zijn verklaring is hij door twee kompanen gevraagd brandstof en een aansteker voor hen mee te nemen naar het adres. Hij ontkent wat af te weten van het strafbare feit. Het motief tot de daad is hem niet bekend. Na overleg met een lid van het OM is José in verzekering gesteld. Vanwege zijn jeugdige leeftijd is hij ondergebracht in het jeugdcellenhuis Opa Doelie. Aan de aanhouding van de twee andere verdachten wordt gewerkt. Dit was TBN Prime Alert van woensdag 18 april 2018. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874x93. Nogmaals, 874x93. E-mailen kan naar tbnprimealertapenstaartgmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.